En dan wil ik alle energie die gehoord hebben, dames en heren. Met die geweldige danseressen, de Henk de Boer en we gaan gas geven. Hop, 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 hop. Van 's morgens vroeg, de zon is plaats, zijn weer druk aan de gang. En alles is al ingepland, de dag duurt nooit te lang. We raken al en doen ons best om te snappen aan de sleutel. En op het laatst is de plakvink toch weer leeg. Oh, dan gaan we langs van de Hanjemoeg, over die Hanjemoeg aan. Maar er is nu geen weg meer terug, dat kan altijd nog een keer. En even nog een naakje wimpelen zit. Wow, zo die handjes! Is je nog maar voor hem is klaar, of is dat echt te veel geduld? De buren weten dat niet is, als ze een jongen hebben gewoond. De mensen spreken van te veel, wie goed had het terugheid. En op de laatst is de plakvink toch weer leeg, en op de bank niks meer steeds. Maar er is nu geen weg meer terug, dat kan altijd nog een keer. En even nog een maken wimpelen zich. En dan kom hoi! Ho! Hier nemen ons een film. Kijk eens weer naar de eigen deur. En dan weet ik niet, dat iedereen ziet, iedereen komt aan de beurt. Maar er is geen weg met drank. Lukken wel niet nog één, dames en heren. En dan hebben we twee handjes omhoog. Van allemaal twee handjes omhoog. En een beetje windklappen. We gaan één voor de beetje douche. Gewoon die handjes. En raad die energie op. Raad die energie op. Met die geweldige dansers die achter elkaar de handen omhoog. En we gaan gas geven. Ik kan maar één ding zeggen, dit is genieten. Dankjewel, voor de show over de volgende keer. Hoi hoi!